Het begint haast onvermijdelijk te worden. Ontpolderen om de natuur in de Westerschelde te herstellen. Maar niemand die daaraan wil denken. Dan blijft dus de vraag hoe de natuur in de Westerschelde verbeterd kan worden. Het provinciebestuur laat zich er niet over uit. Vanuit Zeeland wordt dus vooralsnog geen duidelijke oplossing aangedragen. En verder in deze Zeeland nu. Nieuwvliet in beeld voor aanlanding windstroom. En Zeeland is het meest rechts van Nederland. Goedenavond. Volgens wetenschappers ligt de oplossing voor de problemen met de natuur in de Westerschelde in meer ruimte maken voor de rivier. Ontpolderen dus. Of experimenteren met wisselpolders. Maar de Zeeuwse politiek heeft daar geen zin meer in. Dus is nu de vraag, wat nu? De discussie over wel of niet ontpolderen begint opnieuw. Want met de natuur in de Westerschelde gaat het nog steeds slecht. Ondanks 20 jaar natuurherstel dat bijna 140 miljoen euro kostte, bleek vorige week uit onderzoek van Omroep Zeeland. Het O-woord, ontpoldering dus, is alweer gevallen en dat ligt heel gevoelig. Ons standpunt is duidelijk, wij zijn tegen ontpoldering. Dat staat ook in ons coalitieakkoord, in ons verkiezingsprogramma. Wij zijn tegen ontpoldering. ChristenUnie is tegen ontpoldering. Wij zijn tegen ontpoldering. Coalitieakkoord is helder. Wij zijn tegen ontpoldering. Een meerderheid van de staten ziet ontpolderen dus niet zitten. En dat is ook het standpunt dat Zeeland uitdraagt in Den Haag. Maar als ontpoldering niet kan, hoe krijgen we de Westerschelde dan wel gezond? De SGP pleit voor het minder diep maken van de vaargeul, zodat slikken en schorren terug kunnen keren. In de Scheldeverdragen is een diepte afgesproken. Maar desondanks zijn we verder gegaan met het op diepte houden en geschikter maken voor grotere schepen. Maar misschien was die afspraak wel te rigoureus. Ook het CDA kijkt naar de scheepvaart en vindt dat de vaargeul in ieder geval niet dieper mag worden. Het CDA staat sowieso op het standpunt om geen verdere verdieping te doen. En dat zou kunnen betekenen dat Antwerpen gaat kijken of ze de allergrootste schepen ook richting Zeebrugge gaan sturen. Een andere oplossing is wisselpolders. Maar een meerderheid van de staten heeft ook die oplossing van tafel geveegd. Ik vind dat zelf een heel onverstandig besluit van de Zeeuwse staten. Om meteen al de deur dicht te gooien voor het idee van wisselpolders. Ik vind dat wel spijtig. Omdat het is, voor mijn gevoel, het is geen ontpoldering op het moment dat je ook weer gewoon land terug gaat geven aan boeren om te bewerken. Dus het is 1 op 1 uitruil eigenlijk. En dan vind ik het heel jammer dat in zo'n statenvergadering, zonder goed over de feiten te spreken, er al is gezegd dat gaan we niet doen. PvdA GroenLinks pleit ervoor om tenminste een open discussie te houden over de natuur in de Westerschelde. Ook buitendijkse gebieden en schorren horen bij het oorspronkelijke Zeeuwse landschap. Daar is heel veel van verloren gegaan. Ja, wat is er nou tegen om toch te hebben over of we misschien wat van die gebieden moeten terugkrijgen? Voor ons is het geen begaanbare weg. We gaan dat niet doen om bestaande landbouwgrond prijs te geven aan de zee. We hebben met de Hedwige daar al zoveel ellende mee gehad. Wij wilden dat niet, het was afgedwongen. We gaan dat niet nog een keer doen. Provinciebestuurder Wilfried Nielen wil geen vragen voor de camera beantwoorden. Maar ook hij wil niet ontpolderen, blijkt uit een commissievergadering van 3 weken geleden. We gaan niet ontpolderen en we gaan niet verder verdiepen. Dus dat verdiepen of verdiepen is niet aan de orde, maar ook onze polderdiscussie is niet aan de orde. Dat standpunt zullen wij blijven verkondigen vanuit GS. En dan blijft dus de vraag hoe de natuur in de Westerschelde verbeterd kan worden. Het provinciebestuur laat zich er niet over uit. Vanuit Zeeland wordt dus vooralsnog geen duidelijke oplossing aangedragen. Als het Rijk wil dat stroomkabels van toekomstige windparken op zee in Zeeland aan land moeten komen, dan heeft de provincie Nieuwvliet-Bad als voorkeur. Dat heeft de provincie bij minister van Klimaat Sophie Hermans aangegeven. Naast Zeeland zijn er nog 10 andere locaties in Nederland in beeld voor de aanlanding van dergelijke stroomkabels. Wij zijn altijd blij als we op de een of andere manier heel Nederland kunnen helpen met deze opgave die Nederland heeft als het gaat over de energietransitie. Vanuit Nieuwvliet-Bad zouden de kabels verder ondergronds moeten naar de Paulinapolder en de Mosselbanken bij Terneuzen. Ondanks dat de provincie Nieuwvliet-Bad heeft aangedragen, is nog niet veel duidelijk over de consequenties van die keuze. Als je het hebt over wat voor consequenties brengt dat met zich mee, kun je natuurlijk niet erbij weglopen dat het hier en daar ook wel wat overlast geeft. En daar moeten we oplossingen van vinden. Maar daar is het wel heel gek als ik zou zeggen, daar zijn we blij mee.
Hoewel de provincie niet staat te juichen als de keuze op Nieuwvliet-Bad valt, is uit onderzoek gebleken dat het qua kosten en haalbaarheid wel de beste optie in Zeeland is. Dat is ook de reden waarom wij hebben gezegd, nou, als het dan toch moet komen, wat ons betreft dan daar. De minister van Klimaat neemt naar verwachting volgende zomer een definitieve beslissing. De gemeente Vlissingen gaat onderzoeken of reclameborden die rondom lantaarnpalen staan het verkeer hinderen. Aanleiding zijn zorgen na het dodelijke ongeval vorige week op de Koudekerkseweg, waarbij een 78-jarige vrouw om het leven kwam. Tijdens het oversteken werd ze aangereden door een bus. Mogelijk speelde slecht zicht door een reclamebord een rol bij het ongeluk. Op veel plekken in Zeeland wordt morgen uitgebreid stilgestaan bij de Nacht van de Nacht, waarbij het allemaal draait om de duisternis. Er wordt dan gevraagd om uit milieuoogpunt de lichten zoveel mogelijk uit te doen. Maar volgens de Sterrenwacht in Middelburg schiet het evenement in Middelburg nu haar doel voorbij, omdat mensen juist met extra lichtjes en lampionnen op pad gaan. Het evenement zou dan ook meer terug moeten naar de oorsprong volgens de Sterrenwacht. In de binnenstad van Goes wordt autoluw. Dat was eerder al de bedoeling, maar toen werd het niet gehandhaafd. Dat gaat nu wel gebeuren vanaf 1 januari. Het gemeentebestuur wil dat het centrum meer een ontmoetingsplek wordt dan alleen maar een winkelgebied. Het gaat om een proef van een half jaar. En dan nieuws wat nu net is binnengekomen. De Peter R. de Vries Foundation heeft weer een anonieme tip gekregen over Herman Ploegstra uit IJsendijken, die dit weekend exact 15 jaar vermist is. Bij de tip zit een foto van een mogelijke zoeklocatie en de foundation probeert nu in contact te komen met de tipgever. En meer hierover vind je op onze site en in de app. Zeeland is op het gebied van asiel en migratie een stuk rechtser dan andere provincies. Dat blijkt uit antwoorden op stellingen die Kieskompas aan mensen in alle 12 provincies heeft voorgelegd. Asielzoekers is een belangrijk, zo niet het belangrijkste thema van de komende Tweede Kamerverkiezingen. Op de stelling: Nederland moet veel minder asielzoekers toelaten, ook als dat betekent dat we internationale afspraken moeten opzeggen, antwoordde 69% van de ondervraagde Zeeuwen mee eens of helemaal mee eens. Dat is het hoogste percentage van alle provincies. Helemaal mee eens. Waarom? We kunnen eigenlijk de juiste opvang niet meer regelen. Het is vroeger goed begonnen en met een goede doelstelling en een goede grondslag. Alleen het is nu gewoon uit zijn verband gegroeid. En dan is het ook niet meer de juiste zorg die mensen nodig hebben, kunnen we gewoon niet meer bieden. Ik zou inderdaad wel graag hebben dat er iets minder in Nederland komen. Ja. Waarom? Voornamelijk de huizen. Dus jonge gasten die ook een huis willen. Ja, hè? Klopt zeker. Mee eens, maar wel met de toevoeging dat echte vluchtelingen wel welkom zijn, maar werkzoekende asielzoekers niet. De landelijke overheid mag gemeenten verplichten meer asielzoekers op te vangen, zodat de opvang eerlijk over Nederland wordt verdeeld, is een andere stelling. Het is het idee achter de omstreden spreidingswet. Nee, ik ben het niet mee eens. Waarom niet? Een kleine gemeente zoals Noord-Beveland die kan geen 3000 vluchtelingen opvangen in een AZC. En een grote gemeente zoals Dordrecht kan dat bijvoorbeeld wel. Dan ben ik een beetje neutraal. Ja, ik vind het lastig. Het is, in de ene gemeente zit heel veel, in de andere gemeente niks. En het past niet altijd. Daar ben ik het helemaal mee eens ook. Ja, daar ben ik het ook wel mee eens. Dan heeft iedereen dezelfde lasten. En dan wordt het ook op sommige plekken wat kleiner. Nou is de ene plek heel groot, de andere heeft niks. Dus dan, het woord zegt het als spreiding. Ik denk dat dat een hele goede wetgeving zou zijn. Ook hier springt Zeeland eruit. 49% van de Zeeuwse respondenten is het niet of helemaal niet eens met de verplichte opvang door gemeenten. Het hoogste percentage in Nederland. Nog een stelling. Het moet strafbaar worden om zonder verblijfsvergunning in Nederland te zijn. 78% van de Zeeuwen is het daarmee eens of helemaal mee eens. We zijn daarmee samen met de Limburgers het felst gekant tegen illegaal verblijf. Je hebt hier geen vergunning om te zijn, dus dan moet je ook terug naar waar je vandaan komt. Want anders had je die vergunning wel gehad als het daar zo gevaarlijk was. Ik vind ook inderdaad dat het strafbaar moet zijn, ja. Waarom? Als wij fouten maken, worden we ook gestraft. Dus andersom moet het ook zo zijn. Iedereen die in Nederland wil zijn, die heeft een vergunning nodig. En geen vergunning? Dan ben je niet welkom. Wat betekenen deze antwoorden op vragen over asielzoekers en illegalen voor het stemgedrag in Zeeland op 29 oktober? Bij de vorige parlementsverkiezingen in november 2023 gingen in 10 van de 13 Zeeuwse gemeenten de meeste stemmen naar de PVV. En als je Kieskompas mag geloven, ziet het er goed uit voor de partij van Geert Wilders.
Het zag er even somber uit voor de inwoners van Rilland. Want Carlo en Yvonne de Neven moeten noodgedwongen hun supermarkt, de enige winkel in het dorp, sluiten. Maar goed nieuws, er is toch een opvolger gevonden. De Neven is met name ontzettend blij voor het dorp. Want het sluiten zou grote gevolgen hebben voor de leefbaarheid. Dat is eigenlijk het belangrijkste van een supermarkt op een dorp. We zijn natuurlijk niet de goedkoopste, maar we zijn er wel voor de leefbaarheid. Mensen komen niet alleen voor een boodschap, maar ook wel eens voor een praatje of een social talk. En dat is gewoon heel belangrijk. De inwoners vinden het ook erg fijn dat de supermarkt open blijft. Dat is wel heel fijn, want dat is de laatste winkel hier in Rilland, toch? Voor de rest is er niks meer. En het is ook fijn voor mensen die wat ouder zijn, gepensioneerd. Even een praatje. Je gaat naar de winkel en dan kun je even een praatje maken. Je komt iemand tegen. En dat vind ik ook heel belangrijk. Ontzettend blij mee. Want ja, anders moeten we echt naar een andere plaats. En ja, ze hebben toch een vrij compleet assortiment. En dat zou toch echt een groot gemis zijn als die weg was. De Neven heeft daarom nog wel een advies voor alle inwoners van Rilland. Koester je supermarkt. En zorg dat de leefbaarheid daardoor blijft bestaan op een dorp. De naweeën van Benjamin waren nog te voelen vanmorgen met de nog stevige wind uit het zuidwesten. Vanmiddag maakte bewolking plaats voor opklaringen en nog wel een enkele bui. Komende uren weer meer kans op regen. Aan de kust kunnen dat zelfs stevige exemplaren zijn, met mogelijk ook onweer. Van het weekend af en toe zon, maar ook regelmatig weer stevige buien. Ook wat kouder en ook nog steeds best stevige wind. Dus kortom, lekker eigen gereid. Ja, net als ik zou bijna zeggen. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Volg ons online voor het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu nog een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.